Als de Sint wil chillen is dat geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb speculaas en tai-tai. Speculaas en tai-tai. Als de Sint wil chillen is dat geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb speculaas en tai-tai. Speculaas en tai-tai. Als de Sint wil chillen en hij belt mijn nummer, dan ga ik wel komen, want ik ben Ronnie Piet. Nu ben ik op de stoomboot en moet ik opschieten. We zijn aan het genieten met alle maffe pieten. Nou Piet, verhoog het tempo, bezweten hoofd, de pepernoten, dat is lekker. Stop in de schoenen, iets beslapen, niet knuffel, fiets, sok of een wekker. Ik ben met Ronnie Piet, we doen niet gek, dichte tekst of sturen figuren. En pakjesavondjes is druk en stress, niet relaxed, nu moet ik extra huren. Als de Sint wil chillen is dat geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb speculaas en tai-tai. Speculaas en tai-tai. Als de Sint wil chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb speculaas en tai-tai. Speculaas en tai-tai. Alle Pieten zeggen ja tegen speculaas. De meisjes en de jongens en Sinterklaas. Ik stap in het rond met mijn witte paard. Geef hem maar een wortel en mij tai-tai. Hey Sint, schuif op. We komen binnen met z'n allen, pakken zakken van de grond. De cadeautjes zijn gevallen, ik ken kindjes zoals jij en ik geef ze elke keer. Morgen kom ik zeg maar nog weer. Dat maakt niet uit, want ik vind het wel goed zo. Bel de Sint en ik zeg kom langs joh. Misschien krijg je wel een cadeau. Je ruikt mijn pepernoot als ik langs loop. Als de Sint wil chillen is dat geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb speculaas en tai-tai. Speculaas en tai-tai. Als de Sint wil chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb speculaas en tai-tai. Speculaas en tai-tai. Als de Sint wil chillen, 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 als de Sint wil chillen.